Jeetje, man is beter. Ik heb graag in de zin. Best er al op die? Ja, dat wel. Mijn god. Weet je toch overal het zweet doet? En ik heb de ene naar de andere opvliegen. Dat is de zin aan de rugje. Heb je toen nog een last van die menen? Van Mina wat? Die menopauze. Echt? Ja, die best wel, we zijn nu net de jongste. Echt? Ik ben ook zo kwiek, jonge handen. Nou. Niet meteen kijken. Wat is? Daarachter staat Sabine. Nee, kijken. Ja, maar toen keek ze toch ook. Maar wat is dat? Heb je al gehoord van Sabine? Is Sabine gekomen? Ja, dan moet eens kijken. Het is gewoon die dikke watsen. Volgens mij is ze hartstikke dik. Nee, kijken. Ja, maar wat is er dan met Sabine? Kijk, het kwijtgeraakt. Dat zal. Dat ze dat zeggen? Ja, ongeveer 100 kilo. 100 Ja, een man is bij hem. de ban. Oh, kijk, ze kruipt. Nee, ja. Daar heb ik graag geen zin in. In die? Ja, nee, Veron niet. Maar ja, wat moet ze allemaal? Hoi, Sabine. Leuk om te zien, ja, leuk is het best. Zit je niet van de Zumba? Ja. Ja, ik doe met. Oh, wat gezellig. Ik sta wel hier, dit is mijn plaatsje. Ik heb wel de ruimte nodig. Oh ja, dat is tegenaan te zinnen. Hoe heet je geloof? Dat niet. Nee, voor de overgang. Ja, even de menopauze eigenlijk. Ja. Verschrikkelijk. Vrouwenluver. Verschrikkelijk, de menopauze. Oh, ik giet er geen op, of wat? En ik heet. Oh ja, dat zweet, dat prikt toch overal uit. Oh, dat heb ik ook. Ze beginnen hier boven te lopen, dan heb ik me zo het gezicht in. Och, dat zweet is toch zo verschrikkelijk. Alles is zeiknaad. En wat hebben we weer voor een last met de overgang? Ja. Wat is het? Wat is En weet ze niet dan met dat dan doen? Wat? Zweten? Nee. Wat dan? Wacht maar even. Ik plak me helemaal In legkruisjes, want dat absorbeert zo lekker. Ja, die heb ik ook jammer, Diemers. Dan vijf ik met het gezicht met af. Want een zakjeukje, dat is nimmer genoeg. Ik heb af en toe de neiging om boven zo'n geurvreter te hangen. Je bedoelt zo'n volksvreter? Ja, dat is nu de last die we hebben van de overgang. Ja, maar weet je wat er meer gebeurt met de overgang? Ja, als eerste jij die figuur braan en dan die het slop. En het humeur. En het geduld. En die verstand. En wat krijg ze de verstuk? En de slag. Opvliegers. En de rijslag. Oh, en van die zwembandjes. Hoe zijn ze nu? Dat zijn ze. Hey, ik heb toch geen zwembandjes? En 100.000 stemmingwisselingen. Oh, en een slechter geheugen. Ja, en alleen maar zinnen, hè. Dutjes, koffie, wien en slokken. En hoe hebben die verrekte maatskaats dan last van? Ja, inderdaad. Veel vrouwen krijgen al dat hormonale elend over ons, hè. Maar je weet toch, hè, dat die mans nu last krijgen van een... Ja, maar wel. Dat er niet meer uitkomt? Achter de rug. Nee, hun beste vriend. Ja, weet je, de man heeft 3
in mijn leven. Vanaf een 20e jaar is het een stevige eentje. En vanaf de 40e mijn tekstje. Maar vanaf de 60e is het weer een keesboom. Keesboom? Ja, dood. En de ballen deden als decoratie. Mevrouw dames, Weer heb ik genoeg gespot. Kom. ja, Piet van Drijkske. Kom, we gaan daar in die bar zitten. Ja, maar aan die barra, daar hebben ze alleen maar gezond dingen aan. En zwembandjes hebben we ook nu aan is. Hé, maar daar hebben we gewoon uitzicht op de manshuis. Ja, dat is waar. Ja. Wil je gaan drinken? Ja, ik wil cappuccino. Maar later het slap op. En doe koffie. Doe lekker. Papa, ja, ik heb al gehad. Ja, Oh. Nou. Of daar snel naar. Ja. Ja. Eén. 103. 104. 100. Ik heb hem maar 6, 7, dan zeg ik 800%. Maar zeker toch. Of ben je gelijk? 60. Ik geef hem nog 900, dan zeg ik 1000%. Ik ga er gaan voor. Hey, hier, zie ik al horloge. Dank je. Ja, wat klein begin. Kijk, wat vindt ze dan van die van mij? Hoe ging het niet? Puur Zwitsers kwaliteit. Ben je nog bezig? Kom, ik denk maar, hè. Ik denk. Dit is een exclusief model. Er zijn er maar 4 van gemaakt. Cool, hè. Goed, man. Goed. Wacht eventjes. Eerst kijken of mijn nieuwe bolide buiten is afgesloten. Hebben we ons in een auto. Een nieuwe wagen. Ja, nou wat voor een cabrio. Hij heeft de allerlaatste nieuwe safety items. Ik noem er een paar op. Bijvoorbeeld als ik te veel naar links kijk of te veel naar rechts, dan zegt het dashboard in het midden dat het tijd wordt om een kopje koffie te gaan drinken. Ja, zo weten we het wel, hè? Ja, maar het is wel zo hoor. Trouwens, hij rijdt als een Piet.
Ik heb die oude van mij ingeruild voor wat nieuws. Dat heeft hij ook gedaan met zijn vrouw. Zeg, dan moest u nog eens gaat van zeggen. Doe zet ze dan, zit hier op Tinder. Ja, Ja. Tinder? Werkt dat wel nog op onze leeftijd? ja zeker. Hier, wacht, wat ik dat zie. Hey, zeg. Wat is dat voor een hippe telefoon? Ha, dit is de laatste nu een iPhone. Dat heb ik rechtstreeks uit de fabriek laten komen. Ik krijg ze hier neer in de kamer sneeuw. Ja, zo aan. Dom maar, ik. Ja. Zeg je Tom. Tom, hoe doe jij dat op Tinder dan? Ja, haren worden steeds dunner. En je buik, die wordt steeds dikker. Dat gaat simpel. Ik plaats gewoon wel foto's van mij met een Harry. Of van mijn benen en mijn voeten op de strand in de pizza. De vrouw die houdt ervan, zeg ik. En anders, ja, als ik eigenlijk op de foto moet, dan, ja, dan is dat goed genoeg voor die apps van mij. Jouw apps? Jouw dikke pants bedoel je, ja? Ja. En anders plaats ik toch gewoon foto's van 20 jaar geleden, dat zei ook. Ja, als ze zelf een nummer erin geluisterd, dan geloof ik het maar in. Hé mannen, trouwens. Binnenkort heb je mij whiskyproeverie. Nou, zeker. Wat voor whiskies? De beste? Ja, ik bedoel, shots op eerste zingers. Nee, geen singles. Alleen gewoon mansvloei. Dave, gaat het wel een beetje met je? Dave, geef het Jan. Ja. Ja, dit zijn mijn armoefeningen van Wim. Wim Hof? Ja, Wim Hof, ja. Ik voel me helemaal zo geweldig nog. Dat is een arm-sessie, ja. Hé, maar, ik ben al gewoon bezig. Ik ben zo gewoon. Ja. Zeg je die? Neem je ook wel eens in de ijsbad, ijskoud? Ja. Ja. Alleen met de vuurt. Ja. Ziet maar, hè. Ik kan trouwens binnenkort op vakantie. Naar Turkije. Oh. Naar Turkije? Ja, ja. Oh. Ja, weet je maar, door dat terugtrekkende orengrens van me. Maar ja. Dat heeft zich wel heel goed teruggetrokken, hè. Ik zie hem niet eens meer. Zeg toch, Tom, ga je dan met Turkish Airlines? We zitten volgens mij niet in de penopauze. Beno? Ja, de mannenovergang. Wie kaal weer hier. Oh, de dikke boel kriegen. Ja. Op de nieuwe wagen. Ja, of een nieuwe vriendin. Ach, dat is toch eigenlijk het van vrouwen die ontmoeten van die en zo gaat. Dat is niks voor ons Frans kerels. Kom op, hé. Wist je dat de borsten van vrouwen door 3 fases gaan in hun leven? 3 fases? Ja. Tussen hun 20ste en 30ste zijn het meloenen. Die zijn rond en die zijn stevig. Tussen hun 30ste en 40ste zijn het peren. Die zijn er helemaal schoon. Dat hoopst je dan. Na hun 50ste zijn het juist unne. Alle. Ja, unne. Ja, de hoeft zomaar nog te kijken, weer spontaan te buiken. Hé, weet je,
Weet je wie lang ik al geen discussie met aangaan met mijn vrouw? Discussie met je vrouw. Ik heb er geen eens in. In die 33 jaar is er voor mij nog nooit echt goed uitgekomen. Er kunnen maar twee dingen gebeuren. Of ze hebben ze koud gemaakt, of ze heeft gelijk. Maar doe wens nooit. Zeg, man. Ja, we hebben lang genoeg in die gewichten gehangen, denk ik. Weet je wat? We gaan het ook aan de sportbarren in het drinken dan. Goed idee. Nou. Ik toch geen aankomen hoe. Oh, je bent toch spontaan, hè? Ik heb er eens een elektrisch. Ja, maar goed, ik heb een rondje. Hé, niet hier nog weer kijken. Ik heb er nu al maar. En zelfs zongen. En meisjes, jullie hebben ook goed in het zweet gewerkt, waar? Nou, dat is niet veel voor nodig. Pino en de Pino, dat is met nog red. Ze hebben niks problemen, veel meestal in bed. Yo-yo, yo-yo. Ik hoef het niet te zeggen, wat jij gebeurt. Dat is niet te lekker, lekker met rug. Yo-yo, yo-yo. Dat je me meteen alleen. Nog een steeds en niet alleen. Maar als ik het zeg, dan is je liefde vol. Wat is los op vandaag? Want die liefde is van slag. Wat is los op vandaag? Dat ik niet meer plezier maak. Wat is los in wie ik kom? Wie de hele dag doen zo? Wat is los, lieve schat? We willen hoe gehad. De jonge morgen voelt me niet zo hard. Hoor me op zijn melodie vanzelf. En de Pino, we willen straks stiekem afgepakt. Ook al is het jammer, maar het is wie het is. Als we moeten samen naar de minder op die kids. Yo-yo, yo-yo. Het is nu eenmaal anders, maar is niks aan te doen. Maar liefst en veel ander maakt het leven zo schoon. Yo-yo, yo-yo. Dat je bent met iedereen. Door een slechts en niet alleen. Maar als ik ga zeggen, dan is de liefde vol. Wat is los op vandaag? Want wie lief, dat is van slag. Wat is los op vandaag? Dat ik niet meer plezier maak. Wat is los en wie ik kom? Wie de hele dag doen zo? Wat is los, lieve schat? We willen veel en genoeg gehad. Wat is los op vandaag?